Diegene wat probeert om anderen op te voet, zonder om het zowel op te voet. We kunnen het doen, en zelf helpen op het. Hij beweert dat hij die dingen doet, hij doet de wil van Allah. Diegene wat die plek vernietigt, wanneer iets slechts met hulp gebeurt. Diegene wat verloren is in een leie werkelijkheid. Is het niet tijd dat jullie wakker wordt niet? Diegene wat denkt dat die djinn wat hullen zien engelen is. Diegene wat beweert dat hullen met engelen praat. Diegene wat in hullen heren rebelleert en beweert dat hullen met engelen praat. Diegene wat vergeet dat alle wezens speciaal is in onszelf. Beter dan anderen, ongelukkig dat je zelf niet lukt. Gelukkig is het niet liever. Diegene wat niet weet hoe is, gelukkig dat er wees met zichzelf. Is het niet tijd dat jullie wakker voor niet? Diegene wat Allah niet waardeert niet, wat je waardevol gemaakt hebt. Diegene waardeert wat net aan zichzelf denkt. Diegene wat is het mooi te zijn stil. En diegene waardeert wat denken is mooi. Diegene wat houdt van dingen en levende wezens verwacht. Is er niet tijd dat jullie wakker wordt niet? Je wat Adam jou vertelt, wanneer jij wetenschap met islam combineert. Wanneer je jezelf en is vertrouwen in jezelf gevoelt. Wanneer je die leven geniet. Wanneer je je verenigt met een kracht, een hart en doel. Kan daar iemand gelukkig wees als jij?